Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet naar Philippus Veenstra. De eerste collecte, en nog iets. Doekle Bruinsma heeft gisteren een ongemak gehad. Die heeft een boomstam op zijn boskrast gekregen. Een stuk of 6 ribben gebroken en een klaplong die ligt op het moment in het ziekenhuis. Dat even daarnaast. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Na de collecte komen de kinderen met hun palmpasenstokken binnen en zullen we de dienst gezamenlijk afsluiten. Siebold Akkerman is vanochtend de organist, Willy Vlug is lector en dominee Tietje Hippa is de voorganger. Ons intochtslied is Psalm 118 vers 9. We zingen dit indien mogelijk staande. We wensen u een gezegende dienst. God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat uw help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en ierde maken had, die trouw bloot op in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade maar je me wezen en vrede van Goddesheid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, hier binnen wij bij elkaar op Palmpeerske. Het is een snij van feest, maar het is ook een snij van skaat. En zij is er ik van alles in ons leven, van feest en skaat. Ik wil je het nemen dat Harmen van der Velde, ik weet je 80 hier. Nou, dat is een feest. Dat is mooi, ja. En toen ik nog even opzocht in de drieklank, was het echt zo weer. Toen zeg ik dat morgen Tieteertjes en Vreed is Matthietje. En op 12 april binnen Siebe en Griet 50 jaar trouwd. Nou, al die bijzondere dingen werd blied, maar wees maar. Maar dan ben ik de moeilijke dingen. Nou, wij krijg jij het van Doekle Bruinsma, natuurlijk heel zwargelijk. We weten ik van het ziekwezen van Carlo van de Heuvel en van Orenmeeske. En op Palmpeerske mogen we dat al jaar bij elkaar brengen. En mogen wij de Heer volgen op zijn waai naar Jeruzalem. En we weten dat daar in Jeruzalem alle jacht en skaat bij elkaar komen zal daar in dat kruis. En wij mogen vertrouwen dat wij achter de Heer aan op wij naar Peerske gaan. Naar de grote jachte dag die God is tas zijn heeft. Dat is het vertrouwen waarin wij hier bij elkaar binnen. Zo willen we een begrafenisdienst met elkaar bidden.
eeuwige, liefdevolle God. Dank u wel dat jou eens hier bij elkaar brengen. Dat wij Palmpeerske vieren maaien. In het besef dat jou ons voorgeeft. En dat wij jou volgen maaien naar Peerske toe. Naar jacht en leven. En zo brengen wij alles bij jou mee. Alles wat we dankbaar voor binnen. Alles wat we vragen over hebben, verdriet van hebben, zwaar over hebben. En we bidden, Heer, ontferm jou. Wij bidden voor deze vrouw, Heer, die daarna smacht dat jouw koninkrijk komt, jouw lucht, jouw vrede, jouw liefde. We bidden, Heer, ontferm jou. En Heer, wij bidden om jouw heilige geest in deze dienst, dat wij luisteren naar jouw woorden. Heer, dat wij open gaan maaien. En dat jouw woord in ons werkje maaien. Dat wij worden wat wij binnen, ben van jou. Zo bidden wij. In Jezus' naam. Amen. Wij zongen ons lied, gezang 475, vers 1 en 6. En daarna luisteren we naar het verhaal van Jood, de intocht Jeruzalem. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Mattheüs 21. De intocht in Jeruzalem. Toen ze Jeruzalem naderden en bij Betfage op de Olijfberg kwamen, stuurde Jezus 2 leerlingen erop uit. Zijn opdracht luidde: ga naar een dorp dat daar ligt. Vrijwel direct zullen jullie een ezelin zien, die daar vastgebonden staat met haar veulen. Maak de dieren los en breng ze bij me. En als iemand jullie iets vraagt, antwoord dan: de Heer heeft ze nodig.
dan zal men ze meteen meegeven. Dit is gebeurd opdat in vervulling zou gaan wat gezegd is door de profeet. Zeg tegen Sion, kijk, je koning is in aantocht. Hij is zachtmoedig en rijdt op een ezelin en op een veulen, het jong van een lastdier. De leerlingen gingen op weg en deden wat Jezus hen had opgedragen. Ze brachten de ezelin en het veulen mee, legden de mantels erop en lieten Jezus daarop plaatsnemen. Vanuit de menigte spreidden velen hun mantels op de weg. Anderen braken twijgen van de bomen en spreidden ze uit op de weg. De talloze mensen die voor hem uitliepen en achter hem aankwamen, riepen luidkeels: Hosanna voor de Zoon van David. Gezegend hij die komt in de naam van de Heer. Hosanna in de hoge hemel. Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Je hebt het al lezen, je kent hier en daar, maar ik vind het mooi om nog even te zeggen dat Assen in de band, die komen Assen in het lokaal en die zullen de palmpeerskostokken ophellen. Die hebben een man zitten jong makken. En dan komen ze hier in het kerken en dan sluiten we hier Assen maal kort het eerste hoor. En voor die tijd kunnen wij stilstaan bij het verhaal van Palmpeerske. En bij het huis van vertrouwen, wat deze hele 40 dagen hier in het kerken staan had. En eigenlijk, ja, Joet ben we bij het dak aankomen, het dak van het huis. En dat dak, dat staat van de meerskip, die dus al jaar omsluit werd, voor al jaar bij jaar. En de meerskip, ik van de meerskip van de kerk, weet ik wel, het lichaam van Christus neemt. Dat wij alle jaar een stukje binnen, deel binnen van het lichaam van Christus. Dat vieren we, wat we het hele nachtmaal vieren maar elkaar. En ja, dat lichaam van Christus, dat is krek als uw lichaam, een tempel van God. Het plak waar God in uw bestaan wennen wil. En zo vormen wij met elkaar die meerskip. En daarin doet het hele huis mooi. Want je kent je ik denk aan de fundamenten, als we bedenken hoe Jezus zijn roeping volgt. Maar leeuwen en hopen en leefde, zijn roeping volgt om naar Jeruzalem te gaan. Om de waarheid te volbrengen dat God hem daarop. De fundamenten. We denken aan de bouwen van het huis, die uw lichaam als de tempel van God. Jezus' lichaam als het huis van God. We kunnen denken aan de binnenmorgen,
Het ritme van dag en nacht. Het ritme van bidden en werken. Het ritme van de feestdagen werd ik Jezus in zijn eerste bestaan in maaikje. We kunnen denken aan de boetemorgen, die dus beschermen en veiligheid jouwen. En die dus vestigheid jouwen in de vrijheid. De richtingwijzers, de geboren van God als de morgen om ons heen. En Jezus die komen is, net om de wet voor te dwan, om die morgen voor te dwan, maar om het te volbrengen in hemzelf. We kunnen denken aan de feesters. Alle verhalen uit de Bijbel die dus zicht jouwen op waar het in ons bestaan om gaat. En in deze week heel speciaal dat verhaal van het lijden en sterren van Jezus dat dus brengt bij de kern. We kunnen denken aan de leidingen van het huis. Het bidden, het stilwillen. En dan, weet je, het verhaal wat we nu eens lezen, wat daarop volgt, is dat Jezus naar de tempel gaat en dat er de tempel skien vaagt. Dat er zei, dit is een rovershal, maar het moet een huis van gebed wezen. We praten kunnen met God, met de geest streamt door de leiding in ons leven. En dan die meerskip, dat dak. Wat we daar in deze peerske weken van jaren, dat is eigenlijk wel heel schokkend. Wat in een lied bezongen wordt als heden, Hosanna, morgen kruisigt hem. Dat is wat de meerskip docht. Jood, dan hellen ze Jezus maar gejuich binnen in Jeruzalem. En morgen naar roepen ze, on het kruis met hem. Zo kan het gaan met ons meerskip van meesken. Dat wij zo heen en weer slingeren worden. En mij bewegen op wat de meesken doen. Mij bewegen op de driften in deze vrouw. Dat is die meerskip, als wij ons natuur volgen. Als wij maar mij draven op de bewegingen van uw tijd. Maar daar middenin is Jezus. Die binnenkomt op een ezeltje in Jeruzalem. En in dat beeld klinkt mooi wat de profeet Zacharias zei het over de nieuwe koning die van Gods wegen komen zal. De koning met vrede. De koning rechtvaardig en zachtmoedig. Die op een ezeltje aankomen zal. En dat zullen we hier gebeuren. Dat beeld neemt Jezus hierop. En dat midden in die beweging van us meeske meerskippen van heden Hosanna en morgen kruisig hem. Daar komt Jezus binnen. Zachtmoedig staat je. En dat is een heel bijzonder woord, dat zachtmoedig. Het heeft te krijgen met de eermen. Mijn meesken die mij lege handen hebben om helemaal vol van God te worden. Het heeft te krijgen met stil worden, met in vrede wezen, met God en met jezelf en met de vrouw om je heen. Zat het in Psalm 131 staat van, mijn ziel is stil worden, als een bijen op de erem van de mens. En zo is Jezus daar, als het stille, de stille kern in dat hele rumoer van uw vrouw, van het gejuich of van het geskel, maar daar middenin. En ik geloof dat wij nou, hier in het kerketje is een godsdienstoefening, dat wij hier maar elke oefening maken om ons te richten op dat
stille moment in al die bewegingen, in al dat rumoer van ons bestaan. Dat wij Jezus volgen maaien in die zelfmoedigheid. Dat wij ons net bewegen laten toch de driften van deze wereld, maar dat wij ons bewegen laten toch het woord van God. Het woord van vertrouwen en hopen en liefde. En ik denk dat we dat elke keer opnieuw onderscheiden maar wat er gebeurt in ons leven. Hoe wij omgaan met elkaar. Hoe wij de verhalen ontvangen van andere mensen. Dat wij ons leuk maken of dat we over een rabbing gaan of dat we het goede zieken in elkaar. Dus hoe gaan wij met elkaar om? Hoe zwergen we met elkaar voor elkaar en voor deze aarde? Zieken wij ons eigen gewin, laten wij ons meenemen terug de driften en het gerop en garage in deze wereld? Of zieken wij werkelijk een zwerg voor elkaar, voor de aarde? Dat wij antwoord willen op de roeping van God? En zo kunnen wij met elkaar oefenen om dat stille middelpunt in ons leven te houden. Die zelfmoedigheid van Jezus. En ik geloof overal waar dat gebeurt, daar komt Pasen dichtbij. Dat is het vertrouwen dat Jezus zelf ingeeft. En het is toch wonderbaarlijk als je opnieuw dat evangelie lezen van het lijden en sterren van Jezus. Dat hij die wij aangeeft. In het vertrouwen. Dat de heid hem opvangen zal. Maar midden op die wij klinken ik die woorden van God. Waarom hij om mij verlitten? Die hele wij gaat Jezus aan. Om al die ervaringen te ondergaan. En toch het vertrouwen te houden dat zijn leven in Gods handen is. En dat docht hij op het einde. Hij leidt zijn leven in Gods handen. En die wij volgen. En zo mogen wij ons leven in Gods handen, En zo mogen wij stil worden als dat bijen op de arm van de mens. Dat is het vertrouwen dat de wij naar Pasen ons bij brengt. En ik geloof, als wij in dat vertrouwen leven, dan kan het alleen nog maar goed worden. Om jezelf, om elkaar, om de wereld om ons heen. De wereld om ons heen, waar Paulus van zei, die wereld die smachtte ernaar dat de bijen van God hier op een bier worden. Laat ons dan in deze goede weken, in deze stille weken, dat verhaal denken en Jezus van eer houden. En opnieuw het vertrouwen winnen dat daar ons heil te vinden is. En dat daar een bron is die het nooit opdroegt. Gods eigen goedens, waar wij altijd van drinken mogen. Amen.
Wij willen nou maar ook een lied zongen, de zang 574. Glorie zij u Christus. Dan doen wij nou eerst de collecte en dan wachten we tot de band weer een droom komen. Dus dan kan ondertussen misschien zien we het mooi even spelen en dan wachten we gewoon rustig even tot het Safir is.
nou binnen je maar die mooie palmpeerskestappen. Man zit hier, hebben ze al je makken heen. En daar staan al je mooie dingen op en oren, hing je er oren. En we hebben het even oefenen van de mansjaal. Weet je nog bijvoorbeeld wat de kleuren geel en wit betekent van het krijtpapier? Ja, wist dat? Heel goed, ja hè. Wit en geel is van geluk, hè? Van het feest van Pasen. En het groen is van de kleur van de hoop, hè? Ja, heel mooi. En weten jullie nog die 12 pindas waar dat voor is? Even aan, jij dan. 12 vrienden? Ja, de 12 vrienden van Jezus, hè? Dat zijn de 12 pindas. En dan hebben we ook een doosje met rozijntjes. Het moeten er eigenlijk 30 zijn, maar dat is heel kleverig. Maar 30 rozijnen, weet iemand dat nog, waar dat voor stond? Dat is moeilijk, hè? 30. Weet je dat nog? Die 30. Dat waren de 30 geldstukken, hè, die Judas... Ja, of is dat het? Oh ja, de 30 geldstukken die Judas kreeg toen hij Jezus verrierde. Hè? Ja. En dan hebben we nog... Wat hebben we dan nog meer? Wat hij hem voor de morgen nog bovenop zet. De haan, hè? En waar is dat voor, die haan? Wie weet dat nog? Ja, dat wist ook nog, hè? Ja, als een vriend Judas rijdt weer als het steeds als een vriend loogt in Jezus, waar dat Jezus met zijn vrienden Klopt, hè? En dat weer de vriend Petrus, hè? Als hij dan steeds had hij zei van dat je loogt, dat je Jezus net koer, dat hij net zijn vriend weer, en dan kraaide de wanne, hè? Ja, ja. Dat zit al je erover. Nou hebben we al een beetje het verhaal van Paul Peerske, maar nou heb ik nog het verhaal dat wordt verteld op de schermen met platen erbij. Dus dan mag je wel even hier op de voorste bank zitten in, en dan jij we nog even naar het verhaal van Paul Peerske, ja? Ga maar even daar mooi zitten, neem de stakken maar even mooi. Jongen zeg, wat was het druk op de wegen? Drommen mensen trokken naar Jeruzalem om daar Pascha te vieren. En het Pascha is het Joodse paasfeest. En ook Jezus en zijn vrienden waren op weg naar Jeruzalem. En als je kijkt naar Jezus, dan zie je hoe hij eigenlijk er bedrukt uitziet. Want hij weet, dit gaat een hele moeilijke, zware week worden. Het zou de Lijdensweek gaan heten. En vandaag was de dag dat de mensen takken van de bomen gingen nemen. Het zou Pasen genoemd gaan worden. En iedereen kende Jezus. Iedereen in die omgeving had wel van Jezus gehoord. Want weet je waarom? Overal waar Jezus kwam, deed hij wonderen. Want als je ziek was, als je blind was, of doof, of je was verlamd, dat je benen het niet meer deden en dat je niet meer kon lopen, dan ging je naar Jezus. En Jezus maakte je dan weer beter. Nou, vlakbij de stad bleef Jezus even staan en hij zei tegen... Jongen zeg, wat was het druk op de wegen? Drommen mensen trokken naar Jeruzalem om daar Pascha te vieren. En het Pascha is het Joodse paasfeest. En ook Jezus en zijn vrienden waren op weg naar Jeruzalem. En als je kijkt naar Jezus, dan zie je hoe hij eigenlijk er bedrukt uitziet. Want hij weet, dit gaat een hele moeilijke, zware week worden. Het zou de Lijdensweek gaan heten. En vandaag was de dag dat de mensen takken van de bomen gingen nemen.
Het zou Palmpasen genoemd gaan worden. En iedereen kende Jezus. Iedereen in die omgeving had wel van Jezus gehoord. Want weet je waarom? Overal waar Jezus kwam, deed hij wonderen. Want als je ziek was, als je blind was, of doof, of je was verlamd, dat je benen het niet meer deden en dat je niet meer kon lopen, dan ging je naar Jezus. En Jezus maakte je dan weer beter. Nou, vlakbij de stad bleef Jezus even staan en hij zei tegen 2 van zijn vrienden: hé mannen, ga naar het dorpje daar en in dat dorpje zal je een ezelsveulen vinden. Maak dat los en breng het dan naar mij. En als ze wat van zeggen, zeg dan dat de Heer het veulen nodig heeft. En dat hij het strakjes weer zal terugsturen. Nou, de 2 vrienden vonden dat prima. Die wilden graag iets voor Jezus doen. En zo gingen ze naar dat dorpje toe. En ja hoor, warempel, kijk eens, daar stond dat veulentje. En ze maakten het los en ja, inderdaad werden gevraagd: wat ga je nu doen? Maar de meester heeft het nodig. De Heer heeft het veulen nodig. En we zullen het strakjes weer terugbrengen. En ze vonden het goed. Ze namen dat veulentje mee. En ze zeiden tegen elkaar: ik ben best benieuwd wat Jezus met de ezel gaat doen. Ja, zegt de ander. Waar zal hij die ezel dan voor willen gebruiken? Gaat hij er misschien op rijden? Net zoals koning David deed? Oh, zal Jezus dan eindelijk koning van Israël worden en de Romeinse soldaten bedrijven? Dat zou geweldig zijn. Dat zou pas mooi zijn. De 2 mannen gaan nog een stapje harder lopen om snel bij Jezus te zijn. En toen ze bij Jezus kwamen en Jezus zag dat ezeltje en die streelde dat ezeltje, toen kwam er iemand van: zal ik mijn jas erop leggen? En die deed zijn jas uit en die legde zijn jas over de rug van het ezeltje. Kijk maar. En Jezus klimt op dat ezeltje en gaat erop zitten. Oh, wauw. Geweldig. Het is net alsof Jezus inderdaad die koning is. En hij is natuurlijk ook een koning. Maar hij was niet een koning zoals de mensen dachten dat hij koning zou zijn. En de andere mensen die zagen wat er gebeurde. En er kwam een enthousiasme, een blijdschap over de mensen. Want wat deden de mensen? Ze deden hun jassen uit. En die legden ze op de weg. Zodat dat ezeltje niet door het stof hoefde te lopen. En er waren jassen genoeg voor de hele weg naar Jeruzalem. En hoewel het ezeltje nog nooit iemand gedragen had, droeg het Jezus met gemak. En terwijl Jezus zo Jeruzalem binnenreed, kwamen er steeds meer mensen om hem toe te juichen. De hele stad liep uit. Arm en rijk, groot en klein. En ze klommen zelfs in de bomen. Ze trokken takken van de bomen. En begonnen ermee te zwaaien. En ze riepen maar: Hosanna! Hosanna! Weet je wat dat betekent, Hosanna? Hosanna betekent: red ons. Dus eigenlijk riepen ze: red ons! Red ons! Hosanna! Voor de zoon van David. En ze noemden Jezus zoon van David. Want heel lang geleden had David het Joodse volk verlost van zijn vijanden. En als ze in de stad aangekomen zijn, stapte Jezus even van die ezel af. En Jezus die stond daar. En de mensen keken naar hem. En de mensen wachten af. Nou gaat het gebeuren. Want ze dachten, nu gaat het komen. Jezus gaat natuurlijk nu zeggen dat hij koning wordt. En dat hij al die akelige, vervelende soldaten, die Romeinen, gaat wegjagen. Want dat willen we zo graag. Maar Jezus zegt en doet helemaal niets. En hij gaat op weg naar de richting van de tempel. De mensen snappen er helemaal niets van. Is het dan nu voorbij? De mensen halen wel eigenlijk op een gegeven moment hun schouders op. Maar ja goed, wat maakt het eigenlijk ook uit? Het was toch wel even een heel leuk feestje. Maar de leerlingen van Jezus, die begrijpen het ook niet helemaal.
De leerlingen van Jezus die moeten eigenlijk leren dat Jezus geen gewone koning is. Hij is niet een koning die gaat vechten en die oorlog gaat voeren. Nee, Jezus is een koning die vrede wil brengen. Een koning die juist graag mensen wil helpen. Hij wil juist helpen om de mensen terug te brengen bij God, zijn Vader. Want Jezus is een koning die graag weer het licht wil brengen in de harten van de mensen en ook in ons hart. In jouw hart. In mijn hart. Het verhaal van Palmpeerske. Ja, er zaten meesten daar zongen van Jezus en van hem uitroepen, samen hem als ik de optocht wel. En dan ga ik fruitbakjes rondbrengen. En dit hier is het zo dat je de fruitbakjes in adem rondbrengen gaan. En tak een weekend, dan komt er nog een verrassing van de meesten in Kimset. Dus dat merk je al even zelf hoe het gaat. Maar nu heb ik nog één vraag. We willen graag een fruitbakje brengen naar Harry Jonker, die nog in Ljouwert is. En is er misschien Jerk in die zegt van, oh, ik wil morgen of overmorgen of het wel even naar Harry Jonker toe, om dat daarheen te brengen. Is er iemand die in de buurt van Ljouwert komt? Ja, heel fijne zaken. Ja, dank u wel. Dank is er dat wel. Ja, mooi. En dan, nou heb ik een voorstel. Het lijkt mij mooi, we willen nu nog Maalkoor bidden en dat doen we met Maalkoor het Onze Vader te zongen. En ik dacht, als we nou mooi Maalkoor in de kring steken, dan geven we dat zongen en dan maak je daarna de band in optocht weer vooruit. Zien we dat wel? Dus als we, kom hier met Jesti en band, al je mooi voor in de kring en als je er even bij steekt, kom je in de kring en dan geven we Maalkoor bidden. Zien we dat wel? Hier mooi steken. De gemeente van Jezus voor. En zo mag je de band nou voorgaan als ze naar buiten gaan, voor de Palmpeerske optocht. En dan gaan wij daar al hier achterover. En voordat we naar buiten gaan, dan mogen we eerst luisteren naar de zegen, naar de goede woorden van de Heer, die Hij ons maaien wil. De genade van ons Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alle hier. En dan zongen we maar ook doosje en zong en dan bij de band in de optocht de Boetentag.